Mag ik je me even voorstellen aan de mensen van Studio F? Allereerst is daar de altijd aanwezige Appie Pel. Er is geen klus als zwier of Appie rijdt hem ermee. Hij docht het onderhoud en het skiermaatje in het bedrijf en komt dus in alle hoeken en hen van het gebouw. Geen kjemmerke slachteroer, alles met een spik en span uitjen. Appie is om samen te zeggen een mandje van alles. Hij zorgt begelijks ook voor de natjes en de droogjes. Oeral is Appie van opbehichten, want er ontkomt hem net zo volle. Hij is net altijd lieke vlug, maar wel altijd lieke fleurig. Ja, en waar komt Teroen? Zat de Sjen had er een goed zin. Deze man in dit krizenpak is net hier minder als Bokke van der Baan. En Bokke is hier de baas. Hij is de directeur van Studio F. Dat is een radio- en televisiemaatje. En als baas ga je zo toen hollen. In zijn speciale riedende koffer neemt er altijd zijn kantoorspullen mee naar huis. Van der Baan had handvol werk aan dit radio- en televisiebedrijf. En hij moet er in alle gevallen voor zorgen dat zijn personeel goed op scherp zit. Sommigen toch heel aardig zien hem en oren besuiven wat bang voor hem, want hij is gauw op sternaat. Tjoch, dat is nou typisch Mieke Foon, die het altijd het mooiste van het mooiste jaren laten wil. Nou had ze voor haar harkspultje op een radio het lood van Wetter uit een sleert in Friesland neder. En wat docht ze? Ze gaat er zelfs op uit om dat lood op te nemen. En dan moet het goed stil wezen vanzelf, want oors jijst het net goed. Hey, Mieke! Hey, Mr. voor rapportage! Leuk man! Hey! Ja, daar haast het al. En dat zijn dan ook nog je collega's die er toevallig langskomen. Vaak maakt ze om die 12 laatje, maar soms kan Mieke er echt wel gek van worden. Hoi, obbelen jongen. Hoi. Koud, koud, koud. Het is zo dat er bij Studio F 2 broers broren werken. De ene is regisseur en hiet Ebelen en de oor is de cameraman Oebelen. Dat is die met die pet en dat gele jek. Hij docht het loodek en Ebelen betinkt hoe het programma eruit zien moet. En hij docht de interviews zelfs ook. Ooit hieten ze Oebelen van Gorinchem en Ebelen van Gorinchem. Maar er is haast net één die achternamen wit. Het is altijd Oebelen en Ebelen. Ik wil dat Jim nou al je hier komen. Alle kikkers in de kronen nog net omhingen en gauw nog even een kopje koffie nemen hier heen. Lis al je burk aan de kant en kom als de gesmeerde skeet bij mijn kantoor. Tenminste, als Jim je baan horen willen. Kom maar wat erin. En? Weet je wel hokkerdij het jood is? Hokkerdij. Hokkerdij? Nee. Hokkerdij? Hokkerdij. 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 Nee, hokkerdij jood. Jood. Hokkerdij. Jood, hokkerdij. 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 Het is jood een feestdij. Vol alle kikkers.
kijk eens in de kroon, het is goed. De feestdag. Hoe per worden is te vieren met dit bedrijf. Officiële evenementen kleer voor. Ja. Alle spekkers, man, Appie. Ja, ik ben met de lijst bij CEO. Ja, ik mag hem nog even lekker roekelen. Dat is klaar. Mooi. Maar de koffie en de hapjes en de drankjes, die maken vanzelf nog wel. Zo, als koffie de betiet zegt, hè, dan wordt het beter. Dat is vanzelf net de bedoeling. Nee. Dan krijgt wel zo'n rare smaak in de moeligheid, hè. Uit Beppe zei altijd. Appie! Ja. Zo kent wel weer. Sorry, doe er nog maar voor dat alles kleer is. De tijd roet. Ja, want tijd is geld. Ja, dat zei mijn mem altijd. Mijn mem zei altijd, snel ter been vliegen. Appino's van genoeg. Microfoon. Ja. Nou wil ik je graag, je hoort wat feestelijke muziek op de radio. Net van die zwieren, drege klassieke nummers. Nee, wat feestelijke muziek. Best er klaar voor? Ja. Ja, nou, ik zit nou zelfs in het fysiekplatenprogramma, maar nou ja, mag ik dat een beetje oppassen, hè? Hokkerveskes bedoel je nou precies? Nou, ik hier toch zo biggeliks... Frans Bauer. Frans Bauer. Of, Marco Borsato. Dat is ik, Marco Borsato en, Romy. Waar is Romy? Oh, dat is de... Jonger van het levenslied. Ja, ben het in de baden. Ik geef je een roosje, mijn roosje. Nee, dat is... Dat is Willeke. Nee. Willeke. Zo, dat is de dochter. Ja, Appie al niet de dochter van een pauze, het kan me niet schelen. Ik wil feestelijke muziek. Het moet swingen. Swingen. Het moet swingen. Je weet wat swingen. Alle swingen. Let's go, get up. Eerbeleid Jim zorgen dat alles op de televisie komt. Ik wil dat jong alles op de televisie te zien is. En als extra assistent kan Appie voor mij doen. Microfoon. Ja. Had vaak zich nog wel even tijd om de hand in de mouw te steken naast de presentering van het fysiekplatenprogramma. Oh ja. Maar, wat doe jou is? Ja, wat doe je? Hé, wat doe je? Ja, wat doe je? Wat denk je toch? Wat doe je? Wat doe je? Wat doe je? Ja, wat doe je? Wat doe je? Hoe zou wat doe je? Wat doe je? Wat doe je? Nee, joh. Wat doe je? Ja, wat doe je? Wat doe je? Wat doe Jo, je? toch het rekwoord. Wat doe je? Ja. Wat dan? Maar wat doe je dan? Wat doe je? Wat doe je? Wat doe je? Wat doe je? Zo, elke keer had je smoordruk. De ballon moet erop blaast. De slingers moet erop hangen. En baas waren het voor de hapjes en de drankjes voor de genodigden. Dan, dat doen wij wel. Ja, en ik. En ik. Ja? Ik, met de toespraak van de burgemeester, mag daar hier. Ja. Nou, ontslag. Alle kikkers in de kroon, de ballon. We hebben de ballon met opblaast. We hebben nou de ballon. De slingers. We hebben de slingers. Mag ik hier nog alles zelf zorgen? Het is toch echt... Ja, kom. Ben je nog vragen? Nee. Dan alle kikkers in de kroon. Oorslag! Oorslag! Beste burgemeester. Wel, edel, hoog, zeer geleerde burgemeester. Wat zie je dat nou met dit? Hoe zie je dat nog? Beste, zeer beste, allerbeste, bovenste beste. Bovenste beste. Een stukje worst, hè? Nee, dank je. Nee? Nee, maar...
neem ik hem. Heerlijk, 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 heerlijk. Kom, lekkere worst, ja? Vang, Appie! Hey, jij kom maar een ding. Jij kom maar een ding. Hé, hoor, ja, ik ben aan het werk. Oh, vooruit. Zullen we er mij nemen? Die Appie P. Ik zie krijg voor jou een stukjes, hè? Ze we niet meer bijhouden. Ja, nou, hier. Dat is nummer 2. Wat een lekkere cheese dit. Heerlijk, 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 heerlijk. Ja, maar... Stukje worst. Nee. Hij maakt mooi, hè? Dan pak ik hem. Heerlijk. En omdat het joh, zo'n feestdag is, krijgt Beppe Ansje, net zat onvregen is Ritske Numan te jaren, met het prachtige lied van Het Heitelaan. Maar is hier een lekker plaatsje van André Hazes. Beppe Ansje, jou wil je mij lokweesken, trouw jouw baan en trouw jouw allerliefste man, Jabik. Hier is, speciaal voor Beppe Ansje, André Hazes. In een discotheek zat ik van de week. Was er warm en druk. Ik zat naast. Ach, nee. Ik verlangde zo naar jou. Hier Meester. Burgemeester. Burgemeester. Burgemeester, het is voor ons... Burgemeester. Een groot voor ons, voor mij. Het is burgemeester. Het is burgemeester. Het is voor mij. Nee, burgemeester. Het is vanzelfs een burgemeester. Het is voor ons een. Ho, wacht je. Hier. Waar? Draaien. Foute ballon. Ho. Oh, nu ben ik. Sjen, hij ik al hier rommeltroen was weten. Ja, boeken, maar wel opzetten. Sjen, heet dat. Studio. Ja. Ja, wie is de eerst? Met skilde net vol. Nee, het scheelde net vol. Maar ik wie eerst. Ja, maar net. Nee, maar ik wie wel eerst. Nou, Hey. Blazen. Burgemeester. Burgemeester. Het is voor ons een grote eer. Heel grote eer. Het is voor ons een bijzonder groot genoegen. Het is voor ons een uitermate bijzonder grote eer. Het is voor ons burgemeester. Het is... Burgemeester. Ach, Appie. Nou, wat is weer wat, Heide? Wat is er wat? Het is voor ons een grote eer en bijzonder... Burgemeester. Het is voor mij een bijzonder grote eer dat u... Nou, Beppe Ansje. Nou, jo jerret al. Het vuurwerk is hier ik al stutsen, ja. En dat is vanzelfs alweer van jo jidje. Maar ik, omdat het joet de officiële opening is van uws nieuwe bedrijf. En daarom is hier nou speciaal voor de jeugd
dat heerlijke zangje van K3. Jere... Oh! Ik zeg je nou even storing. Ja. Zie Mickey. Leuk, hè? Leuk. Om je collega's als krikken te litten. Goed. Dan is hier dus nou... speciaal voor de jeugd. Dat heerlijke zangje van K3. Hallo. Wie is er aan de lijn? Tele Romeo. Burgemeester. Burgemeester. Alle kijkers zien de kroon. Zelf neer doet, dan komt er weer neer van de lonen. Boe! Ja, boe! Grappig! En dan zwaar je hem ervoor dat ik een knal ophoud, want zo komt mijn speech net af zelfs. En als mijn speech net aankomt, dan komt er geen feest vanzelfs. En als er geen feest komt, dan komt er echt geen officiële opening van ons bedrijf vanzelfs. Dan kan je hem nog een keer voor een kostje van Joost te praten. Zelfs. Burgemeester. Van harte welkom op deze prachtige dag. Wij zijn verheugd dat u hier bent. Want het is niet niks dat u even tijd kan vrijmaken voor ons openingsfeest. Vanzelfs. Nee. Helemaal rommelen. Alle kijkers in de kroon actie.
Burgemeester. Wij zijn blij en verheugd. En van harte welkom dat u hier hebt kunnen mogen komen. Want het is nu natuurlijk niet niks om even tijd voor ons vrij te maken. Tijd voor onze feestelijke opening. Appie, Koord. Burgemeester. Hierbij overhandig ik u van ganser harte het bedrijf om de naam van het koord te onthullen. En hierbij verklaar ik het bedrijf voor geopend. Studio F? Alle kijkers zien de grote Appie. F? Studio F? Studio F, wat is dat? Studio F? Studio F, wat is het? Appie. Ja, je kunt zelf invullen wat die F betekent. Studio F. Studio fantastisch. Fantastisch. Fantastisch, ja. Studio Studio F. Fantastisch. Fantastisch, ja. Studio F. Foto, foto. Even een foto, deze kant op, deze kant op. Ja, een lightje, hè. Ja, zo is het geknipt. Kijk, en ik erin op. Ja! En hierbij verklaar ik Studio F officieel voor geopend. Van harte geluk gewenst met Studio F. Dank u, bravo. Champagne, champagne, champagne. Bravo.